De laatste jaren neemt de talsteuring sta. Verleden jaar is het verkeer haast een week omlaat, nou het een van de bregen net meer dicht woer. En dit hier is de bregen op zijn meest 4 keer stikken west. Maar lange files als gevolg. En dat moet nou maar eens clear wezen, vindt Sander de Rauwe. Ja, deze brug hier bij de Assendijk is de slagader voor Noord-Nederland. De transportsector is heel erg belangrijk met bereikbaarheid. Toeristen die nog steeds heel vaak komen, ook in deze periode. En als hij dan defect is of er zijn storingen, ja, is het grote probleem dat je niet even kan omrijden. Dus dit is een belangrijke slagader. Heeft heel veel storingen, te veel de laatste tijd. En ik vind dat daar een einde aan moet komen. De bregen en sloers binnen onvervanging ta. Minister Schultz van Hagen is van doel echt net meer dan dat te dwan. Ja, daar gaan bestuurders uit de Isomar-regio en maritieme ondernemers al onder de bellen lutsen. Om de sloers en bregen net alleen nog te vervangen, maar ook te verbreden en verdiepen. Sander de Rauwe vindt ook dat de minister meer ambitie tonen moet in haar plan. Ja, het onderhoud moet nu op orde. Ik snap dat ook mensen zeggen, ja, moet je hem nu onderhouden en straks verbreden. We moeten 2 dingen doen. Noord-Nederland moet bereikbaar blijven, ook op de korte termijn. Maar de middellange termijn en de lange termijn is veel belangrijker. Een mooie brede sluis, zodat heel veel bedrijven, onder andere hier in Friesland, nieuwe klanten aan kunnen, de omzet kunnen vergroten en echte banen krijgen in plaats van sociale banen.